knuffelbeer, knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. De regen die spat op de ruiten. Hallo, ik ben Barbara en ik ben stagiair bij Marjolein Dans. Vandaag ga ik met de kleuters gaan we een knuffeldans doen. Dus pak allemaal je knuffel erbij, je beer, ik heb een wortel, wat je wil. Mijn knuffel heet trouwens Willy Wortel. Heeft jullie knuffel ook een naam? Laten we snel beginnen. We beginnen deze dans in een vlindershit. Wat is nou eigenlijk een vlindershit? Nou, wat je doet, je hebt je voetzolen, dat is de onderkant van je voet. Die plak je tegen elkaar en dan leg je hem op de grond. Dat is een vlindershit. Dan pak je je knuffel erbij. Oh, ik wil wel mijn gezichtje naar boven. Dan beginnen we met wiegen. Heen en weer wiegen. Zo kan je knuffel in slaap vallen. Zo heb je hem gewiegd. Nu gaan we een regenboog maken. Heen en weer. Heen en weer. En heen. En weer. En heen. En weer. Dit gaan we even op muziek doen. We beginnen als met deze dans met wiegen. Boven geweest. We hebben de regenboog. Dan houden we onze knuffel rechts. En gaan we onze knuffel shaken. En we gaan hem losschudden. Want hij is in het zand gevallen. Dus het zand moet van zijn lichaam af. Dus we schudden het zand eraf aan de ene kant. Dan gaan we naar de andere kant. Nu is de knuffel wel zandloos. Dan gooien we hem in de lucht. Maar we moeten hem wel weer opvangen. Anders dan valt de knuffel op de grond en heeft hij pijn. Dus we gooien hem en snel weer vastpakken. Daarna mogen we de knuffel knuffelen en knuffelen en knuffelen en knuffelen. Dan gaan we zwaaien. Maar heeft je knuffel geen armen, dan kan je ook met je hand zwaaien. Dan zwaai je naar je knuffel toe. Dat kan natuurlijk ook. Je zwaait met de ene hand. Je zwaait met je andere hand. Dus we zwaaien eerst met rechts. Je mag naar je knuffel toe zwaaien, mag ook. Dan de andere kant. Gaan we nog een keer. We hebben een regenboog gehad. Een regenboog. Een regenboog. Dan schudden we hem rechts. Het zand eraf. Dan schudden we hem links. Het zand eraf. Dan gooien we hem in de lucht. En vangen we hem weer op. Dan mag je je knuffel knuffelen. Dan ga je zwaaien. En ga je zwaaien. En wat we dan doen, we gaan een hele grote regenboog maken. Dus we beginnen hier onderaan en we gaan een hele grote boog maken. Dat was wel een moeilijke, vond ik. We begonnen hier, dan gingen we omhoog en dan gingen we een rondje maken. Oh. Ja, het lijkt wel op een regenboog, hè? Omhoog. Heel goed, gaan we nog één keer doen. Dus we hebben hier boven hebben de regenboog gehad. Dan gingen we schudden om het zand eraf te halen. De andere kant de zand eraf halen. Dan gooiden we hem in de lucht. En vangden we hem weer op. Dan gingen we zwaaien. En gingen we nog een keer zwaaien. En maken we een grote regenboog. Dit gaan we nu even op muziek doen. Dus we beginnen met liggen. Goed zo tegen elkaar. Knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. De regen die spat op de ruiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, al wordt het zonnig weer. Ik ga vandaag niet.
niet naar buiten. Heel goed gedaan. Dus wat we net als laatste hebben gedaan was een grote regenboog maken. Dan gaan we op onze hurken zitten. Wat zijn nou onze hurken? Ik ga even naar de zijkant te draaien. Kunnen jullie het even zien? Ik zet mijn voeten onder me en ik zit eigenlijk op mijn tenen. Dus ik heb mijn voeten half op de grond en ik ben een klein bolletje. Dus, nu we dat weten, kunnen we verder. We hebben een grote regenboog gemaakt. Dan gaan we op onze voetzolen, op onze hurken. Mag je je knuffel knuffelen? En mag je gaan staan? Helemaal uitdrukken. Dan mag je je knuffel vasthouden. En draaien we een rondje. Dus, wat hadden we nou gedaan? We hadden de voetzolen tegen elkaar. We hadden de grote regenboog gemaakt. Dan gingen we op onze hurken zitten. En mag je je knuffel knuffelen. En gaan we staan. Rek je helemaal uit met de knuffel. Dan knuffel je je knuffel vast. En draaien we een rondje. Dit gaan we weer even op muziek doen. We begonnen met wiegen. Knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. De regen die spat op de ruiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, al wordt het zonnig weer. Ik ga vandaag niet naar buiten. Laatste gedaan. We hadden de knuffel vastgepakt. We gingen een rondje draaien. En hoe je makkelijk een rondje kan draaien, is op je teentjes. Op je tenen draai je een rondje. Dan gaan we in een tweede positie staan. Zijn je benen wijd. Gaan we de knuffel weer schudden. Want hij is weer in het zand gevallen. Dus we doen hem aan de ene kant uitschudden. En aan de andere kant uitschudden. En dan gooien we de knuffel weer omhoog. Maar wat je dit keer mag doen, is erbij springen. Maar je mag weer springen naar het midden. Dus wat ik doe, ik heb mijn knuffel uitgeschud. En aan de andere kant uitgeschud. Dan ga ik springen en mijn knuffel tegelijkertijd gooien en opvangen. Oké, 3, 2, 1. Hadden jullie je knuffel ook? Gelukkig maar. Ik wel. Anders had je pijn. Dan hebben we dat gedaan. Mag je je knuffel knuffelen? Gaan we weer zwaaien naar je knuffel. En zwaaien naar je knuffel. Dan ga je op. Wanneer we zwaaien, mogen we op onze tenen zitten. Dus mijn tenen zijn helemaal hoog. Dus gaan we zwaaien op onze tenen. Oh, niet omvallen. Dat is wel moeilijk, hè? Dus op je teen en tegelijkertijd zwaaien. Die vind ik wel lastig. Dus wat we hebben gedaan. We kwamen uit een rondje draaien. Dan gingen we in de tweede positie staan. Schudden we aan de ene kant de knuffel. Schudden we aan de andere kant de knuffel. Gooien we de knuffel omhoog en springen we erbij. Ik had hem. Hadden jullie hem ook? Knuffel je knuffel. Mag je gaan zwaaien? Op je tenen, zwaaien, oh niet vallen, zwaaien en zwaaien. Mag je weer in de tweede positie staan, gaan we weer een grote regenboog maken. Hoe ik die grote regenboog doe, ik sta al breed. Dus ik kan mijn knuffel helemaal strekken, kan ik hem over mijn hoofd doen. Zullen we dit stukje even op muziek doen? Dus we beginnen met wiegen. En de korte regen.
regenboog. Knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. De regen die spat op de ruiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, al wordt het zonnig weer. Ik ga vandaag niet naar buiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. Ik speel het liefste met jou. Knuffelbeer, knuffelbeer, ik wil geen ander meer. Weet jij wel hoeveel ik van je hou? Wat goed gedaan. Dan ga ik nu laatste stukje uitleggen. Dus waar we uitkwamen was de grote regenboog. Dan zet je je voeten weer bij elkaar. En dan gaan we shaken met onze heupen en met je bovenlijf. Dus ik leg mijn knuffel even neer, dan kan ik het goed laten zien. Dus eigenlijk doe ik dit. Shaken, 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 shaken. Dus mijn knuffel weer vast. Gaan we shaken. Shake, shake. Dat doen we. Dan maken we weer een grote boog. Komt je knuffel bij je. Dan mag je je knuffel lekker kusjes geven. Houden jullie ook zoveel van je knuffel? Ik wel. Dus wat hebben we nou gedaan? We hebben geshaked. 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 Een grote boog. En je moeder bij je. En kusjes bij je. Dus wat hebben we nou gedaan? We hadden een grote boog. Dan mocht je je knuffel weer voor je doen. Gaan we shaken. Shaken, shaken, shaken. Dan weer een grote boog. Je knuffel bij je. En kusjes geven. We gaan hem nu helemaal doen op muziek. Knuffelbeer, knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. De regen die spat op de ruiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, al wordt het zonnig weer. Ik ga vandaag niet naar buiten. Knuffelbeer, knuffelbeer, mijn lieve knuffelbeer. Ik speel het liefste met jou. Knuffelbeer, knuffelbeer, ik wil geen ander meer. Weet jij wel hoeveel ik van je hou? Leuk dat je hebt gekeken naar een nieuwe dansvideo van Marlijn Danst. Heb je lekker meegedanst en vond je het leuk? Duimen omhoog. Hopelijk zien we je snel weer.